Welkom bij TV Maastricht. Na de reclame kunt u kijken naar Weekendlui, waarin we een kijkje nemen op de verschillende locaties van de popronde. Ook zijn we aanwezig bij het Orgelfestival dat zich verspreidde over diverse kerken met een wel heel bijzondere samenwerking. Maar nu eerst het nieuws met Caroline Hermans. Dag dames en heren, u kijkt naar het nieuws van maandag 11 november. Duizenden mensen reisden vanmorgen af naar Maastricht om het nieuwe carnavalseizoen in te luiden. Ondanks het feestelijk karakter van de 11e van de 11e staat verantwoord alcoholgebruik hoog in het vaandel. Er mag volgens de wet geen alcohol verkocht worden aan mensen jonger dan 16 jaar. Daarom worden jongeren bij binnenkomst doorverwezen naar een tent waar je een polsbandje kunt halen om te bewijzen dat je 16 jaar of ouder bent. Hier worden ID-kaarten gecontroleerd voor mensen die 16 jaar en ouder zijn. Waardoor ze bij de bar gewoon het bandje kunnen laten zien en dan hun drank krijgen. Waarom is dat nodig? Omdat we niet willen dat kinderen onder de 16 alcohol drinken. En dan moeten ze hier een ID laten zien? Ja, dat klopt. En als je vanaf 11 november 1997 een ouder bent, dan krijg je een bandje. Anders krijg je geen bandje. 70 Portugese bouwvakkers die werken aan de A2-tunnel worden nog steeds uitgebuit. Dat blijkt uit onderzoek van FNV Bouw. Volgens de vereniging hebben de bouwvakkers recht op een nabetaling van in totaal tussen de 1 en 2 miljoen euro aan achterstallig loon en ingehouden kosten. Ondertussen loopt er nog een ander onderzoek via een expertcommissie die door de stuurgroep A2 is ingesteld. De Volkskrant heeft vanochtend bericht over een onderzoek dat de FNV, de vakbond, heeft gehouden. En bij ons, dat is een eigen onderzoek waarvoor een expertcommissie is ingesteld. En die uitkomsten die moeten tweede helft van deze maand, zullen we die bekend kunnen maken. Waar hebben jullie onderzoek naar gedaan? Wij hebben onderzoek laten verrichten naar de lijn A2 Maastricht, Avenue 2 en de inhuur van buitenlandse werknemers via Rijmec. In gloednieuwe carousel moet het middelpunt van Magisch Maastricht op het Vrijthof worden. De draaimolen wordt gebouwd in de buurt van Venetië. Deze carousel vertelt de geschiedenis van Maastricht door middel van handschilderingen op de panelen. Buiten Maastricht gaat de attractie ook nog toeren door Duitsland en Hongkong. Afgelopen vrijdag bezocht de eigenaar de Italiaanse Gondelstad om het kunstwerk voor het eerst te bekijken. Super tevreden. Ja. Heel erg tevreden. Onvoorstelbaar. Wat maakt deze carousel anders dan andere carousellen? Omdat die van Maastricht is. Maastrichtse thema's. Geweldig. Ik ben er super tevreden mee. U was er straks nog redelijk nerveus over het resultaat. Is dat een beetje weggehept? Ja, nu ik het gezien heb is het helemaal goed. Meer over de carousel ziet u binnenkort in een uitgebreid verslag. Het Maastricht UMC Plus besteedt in de week van de chronisch zieken extra aandacht aan de chronisch zieken, maar ook aan mantelzorgers en zorgvrijwilligers. Elke dag staan er informatiestands in de Serrehal met wisselende thema's en wordt er een aantal lezingen georganiseerd. De stands zijn dagelijks te bezoeken tussen 10 en 4 uur en aanmelden voor de lezingen is niet nodig. Apotheken doen deze week mee aan een landelijke campagne tegen diabetes. Mensen kunnen in de apotheken gratis laten testen of zij een verhoogde kans hebben om suikerziekte te krijgen. Er wordt gemeten hoeveel suiker er in het bloed zit en hoe hoog de glucosespiegel is. Het is niet nodig om vooraf een afspraak te maken. De 11e van de 11e. Voor veel Limburgers de dag om voor het eerst hun vaste lovenspeksje uit de kast te trekken. Maar wat men vaak vergeet is dat er achter de schermen hard gewerkt wordt om feestgangers die onwel worden medisch op te vangen. Dit is de werkplek van de medische dienst. We werken samen met het Rode Kruis. Dit is de triagekamer. De triagekamer betekent dat we hele patiënten opvangen. En daar wordt gekeken naar welke plek dat de patiënt moet gaan. Of er wordt een triage gemaakt of de patiënt gaat naar de Rode Kruis of de patiënt gaat naar de Stichting MOS. En wat voor mensen krijgen jullie vandaag nou binnen? Dat is heel variërend. Er zijn natuurlijk mensen die met overmatig alcohol gebruiken. Dat heb je ieder jaar. Dat is bij het evenement, dat is evenredig aan een evenement, dat is ook logisch. Maar er zijn ook mensen die wat veel drugsgebruik hebben, dat kan ook voorkomen. Maar ook mensen met verstuikingen, met glasverwondingen,
mensen die zich onwel voelden omdat het erg druk is. En de 11e van de 11e, wat voor soort evenement is dat qua medische hulp? Dat is eigenlijk een van de drukste evenementen die we door het jaar hebben, wat betreft medische hulp. We rekenen altijd op tussen de 50 en 60 patiënten. Is het nou al druk geweest vanmorgen? We hebben vanmorgen nog geen patiënten gezien, dus wat dat betreft is het rustiger als vorig jaar. Kom even verder, we hebben hier de ruimte van de stichting MOS. MOS betekent medische ondersteuning sportevenementen. We kunnen hier 3 patiënten opvangen die acuut hulp nodig hebben. Bijvoorbeeld hebben we een patiënt die veel te veel gedronken heeft. Dan kunnen we zo'n patiënt helemaal gaan monitoren. We kunnen zuurstof toedienen, we kunnen infusen geven. We kunnen eventjes kijken wat zijn bloedsuiker in het bloed is, want dat is erg belangrijk bij alcohol, overdosis alcohol. Zijn de patiënten niet stabiel, dan wordt er geen risico genomen, dan gaat de patiënt meteen door naar het AZM. Zijn er nou nog speciale maatregelen op de 11e van de 11e, welke bij een ander evenement niet genomen hoeven te worden? Kijk, de 11e van de 11e is dus een vrij groot evenement. Daar komen heel veel mensen, dus je moet voorbereid zijn op dingen. Je moet de lat gewoon hoog leggen. Ligt de lat dan hoger bij dit evenement dan bij andere evenementen bijvoorbeeld? Ja, absoluut. Ja, zeker weten. Ja. Het ergste wat ik hier heb meegemaakt, dat was vorig jaar toen een patiënt ernstig gevallen was. En die had dus een neurotrauma, zoals we het noemen. Die hebben we moeten overdragen aan AZM. Dat is eigenlijk het ergste, maar die man is verder hartstikke goed opgeknapt. Kijk, de eerste behandeling is altijd het beste van de patiënt. Daar moet je altijd alert op zijn. Ja. En nou komen natuurlijk hier mensen binnen met pijnklachten, die gevallen zijn, die ergens tegenaan gestoten hebben, maar ook heel veel mensen die drank of drugs hebben gebruikt. Hoe groot is dat probleem tijdens dit soort evenementen? Drank en drugs is altijd een probleem, hè, sowieso. Drankgebruik, dat is eigenlijk een onderkend probleem, hè, tegenover het drugsprobleem. Komen die patiënten hier binnen en komen ze hier niet aanspreekbaar binnen, dan worden ze hier geobserveerd, vertrouwen het niet. Dan gaan de patiënten meteen door naar het ziekenhuis. Maar op de 10 patiënten, hoeveel zijn dat die hier met drank- en drugsproblemen komen? Nou, dat zal ongeveer 2 tot 3 zijn. Ja, algemeen 2 tot 3. En dat zijn meestal toch, wat opvalt, dat zijn te veel jonge mensen. Mensen dus die eigenlijk ook geen alcohol mogen drinken, onder de 16. Het wordt binnenkort boven de 18, goede zaak. Maar we hebben al kinderen hier gehad van 13, 14 jaar. Die absoluut, en wat ze drinken, daar schrik je van. Daar schrik je echt van. Ja, erg sterke drank, geen bier meer, maar echt een hoog percentage alcohol. Vorig jaar zijn er ook enkele ouders hier geweest om hun kinderen op te halen. Want het zijn kinderen. Voor jullie dus niet echt een feestdag? Nee, het is gewoon een werkdag voor ons. Tot zover het nieuws en de achtergrondreportage van vandaag. Na de reclame kunt u kijken naar Weekendlui, waarin we een kijkje nemen op de verschillende locaties van de popronde. Ook zijn we aanwezig bij het Orgelfestival, dat zich verspreidde over diverse kerken met een wel heel bijzondere samenwerking. Programma's kunt u via onze website en op onze Facebookpagina terugzien. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.